Op 25 november 1975 werd Suriname onafhankelijk. Wat betekende de onafhankelijkheid voor het land en wat betekende het voor de vele Surinamers in Nederland? Ik praat erover met theatermaker Davy Casmo en advocaat Gerard Sprong. Welkom, fijn dat jullie er alle twee zijn. Ik begin bij u, meneer Sprong. U bent geboren in Paramaribo, u ging in Nederland studeren. Wat vond u van Nederland toen u daar de eerste keer landde? Overweldigend. Ja. Het was schoon, het was druk en de zon scheen. Ja, u kwam in de zomer. Ja, Ja. En toen augustus. En toen het winter werd, viel het tegen? Of? Nee, dat was een hele nieuwe ervaring. Ik zag voor het eerst van mijn leven sneeuw. En je kon schaatsen, probeerde ik nog op Friese doorlopers. Lukte niet zo erg, moet ik erbij zeggen. Maar het was een en al nieuwigheid. Ik vond het prachtig. Ja, dus het was een fijne ervaring. Ja. Davy, jouw ouders kwamen ongeveer ook in die periode richting Nederlands. Hadden die eenzelfde ervaring? Ja, volgens mij was wel even de schrik van de kou wel eventjes. Maar volgens mij ook wel het avontuur van, dit is wel iets nieuws ook weer. Mijn vader die kwam toen hij 17 was. Dus hij zegt ook vaak, ja, op die leeftijd was voor mij alles ook wel een avontuur. Ja, en kon die ook makkelijk aarden in Nederland? Ik denk dat hij daar niet heel erg mee bezig was. Dat hij gewoon vooral in die survival mentaliteit was. Van ik moet studeren, werk vinden en ook gewoon een leuke tijd hebben. Ja. Ja, dus ik denk dat hij eigenlijk vooral daarmee bezig was. Ja. Ja. Nee, maar dat is ik heb een documentaire gezien, hè? Je bent theatermaker, daar komt je vader ook in voor. En die zegt eigenlijk van ja, je kwam hier aan en je begon gewoon, je wilde gewoon meedoen. Meneer Sprong, u ging gelijk de Friese doorlopers onderbinden. Is dat bij jouw generatie dan nu anders? Staat hij er misschien meer bij stil bij het verleden? Nou, ik denk dat het een groot verschil is dat hij is geboren in Suriname. Heeft daar ook echt zijn roots. Maar ik ben geboren hier in Nederland. En mijn ouders zijn heel snel wel... hebben mij een Nederlandse opvoeding gegeven. We spreken Nederlands, je moet mee in de maatschappij, je moet studeren, noem maar op. Maar dan komt toch ook wel de vraag vaak bij mij van waar kom je vandaan? Dat mensen dat aan jou vragen. Dat mensen dat aan mij vragen. Ja. En ja, als mijn witte collega zegt uit de Achterhoek, dan stopt daar het gesprek. Maar bij mij is het uit Rotterdam. Maar dan komt vervolgens... En dan blijven die ogen van, nee, dat bedoelde ik niet. Waar komen je ouders vandaan? Ja. En dan heb ik vervolgens vertel ik een hele koloniale geschiedenis. Dus ik heb ook, omdat ik hier ben opgegroeid en dat die vraag wordt gesteld, dat suggereert ergens natuurlijk ook van, dan kom je niet echt van hier. Je bent dan niet echt. Dat is ook het gevoel wat het bij jou aanwakkert. Ja. Waardoor ik denk ik ook meer daarmee bezig ben geweest. Ik moet wel zeggen dat ik nu ouder ben en ik zeker in mijn werk als theatermaker gewoon merk dat ik werk vanuit al die identiteiten. Dus Nederlands, Surinaams, Javaans. Dat ik dat meer in me draag, zeg maar. Dat het niet meer zo'n worsteling is. Ja. Ja. Herkent u dit? Ziet u dit ook bij jongeren, mensen met een Surinaamse achtergrond, dat die er meer mee worstelen dan uw generatie? Nee, dat heb ik niet. Ik zelf heb het heel anders gehad en beleefd. En bij mij dachten ze altijd dat ik een Italiaan was of zo. Maar ik heb dit heel anders meegemaakt. Ja, ze dachten dat u een Italiaan was. Zeiden u dan wel van nee, ho, ik kom Nee, uit dan zei Suriname? ik Suriname en dan wisten ze niet waar het lag. Nee, oké. Maar heeft u last gehad dan van discriminatie als u zei ik kom uit Suriname? Nee, Nee. nooit. Nee. En jij wel? Ja. En ik denk ook wel... ik ben dan uit de Javaans-Surinaamse gemeenschap. En dat is voor mensen ook al helemaal mindblowing van... Die hebben gewoon een beeld bij Surinamers. En ik denk dat de Afro-Surinaamse gemeenschap best wel in beeld is. Maar er zijn heel veel gemeenschappen die gedumpt zijn. Ja, want de Javaanse gemeenschap, dat zijn dus toen de slavernij werd afgeschaft... Ja. zijn er uit Java contractarbeiders naar Suriname gehaald. Ja. En daar ben jij een afstammeling van. Precies, ja. En zo ook andere gemeenschappen die steeds vergeten worden. De Hindoestaanse, de Chinese. En dan hebben we het nog niet eens gehad over de inheemse bevolking. Ja. Dus ik denk dat maar ze roept ook vragen op. Ja, want je hebt eigenlijk 3 identiteiten. Indonesisch, Javaans, Nederlands en Surinaams. Ja. En dat zit allemaal in jou. We gaan naar iets kijken. Je hebt met je theatergezelschap Blues ook gespeeld voor de Javaans-Surinaamse gemeenschap in Paramaribo. We zien hier jouw worsteling met het je Surinaams zijn. Ben ik wel Surinaams genoeg? Laten we even kijken. Wat ik heel erg zou vinden, en waarschijnlijk is dat ook zo, is dat wij er echt niet bij horen. Dat wij echt geen Surinamers zijn. Want dat is deel van onze identiteit hier. Ik zeg gewoon van, ik ben ook Surinaams. Maar ja, stel Surinamers vinden dat gewoon niet. Dat wil ik eigenlijk helemaal niet horen. Ja.
In die documentaire over deze voorstelling... daarna zitten jullie ook met het hele theater reacties van mensen uit het publiek voor te lezen. Allemaal heel positief. Voel je nu dan ook Surinamer? Voel je je meer erkend door... Ik voel me heel erg welkom, zeker. Heel erg bevestigd in alles. Maar ik denk dat... Ja, dit is natuurlijk ook weer een versie die 2 jaar jonger is dan ik nu ben. Maar dat ik daar heel erg worstelde met... Ik kom met de privileges die ik heb vanuit Nederland... kom ik daar even een voorstelling spelen. Ik hoop echt dat dat goed valt, weet je wel. Dat ik dat echt ook... Dat ze ook voelen dat ik die liefde voor Suriname echt wil meegeven, zeg maar. Ja. Heeft u die worsteling met de identiteit heeft u niet gehad? Als u zichzelf zou moeten omschrijven, wat is dan uw identiteit? Oh, dat is een hele moeilijke vraag. Ja. Nou, ik ben een Nederlander en ik voel me Nederlands. Ja. Maar wel met een Surinaamse achtergrond. Ik geef u een voorbeeld. Als ik op de Antillen ben, waar meneer Van Rijssen net vandaan kwam... en ik zie het KLM-vliegtuig op het platform staan... dan springt mijn hart open. Ja. En dan zeg ik, ik ben thuis. Zo voel ik mij. Ja, want Suriname, inderdaad, er zijn zoveel bevolkingsgroepen, ook heel veel talen. Is er een gemeenschappelijke identiteit in Suriname? Er is geen enkel land waar een gemeenschappelijke identiteit is. Zelfs hier in Nederland niet, want we zijn hugenoten en iedereen heeft... Maar uiteindelijk voelen veel mensen zich toch Nederlander? Nou, het is een beetje een vaag begrip. Een identiteit, wat is dat? Maxima, die heeft het in het begin gezegd. Nou, daar sluit ik me graag bij aan. Ja. Want inderdaad, er zijn heel veel culturen in Suriname. U hebt natuurlijk vroeger gewoond. U kwam eigenlijk uit een redelijk elitair milieu in Suriname. Wie zegt dat? Ja, dat blijkt wel uit uw opleiding en wat u allemaal heeft gedaan. En wat voor gezin u kwam. Uw vader was psychiater. Ik bedoel, volgens mij behoorde u wel tot de elite. Maar dat geeft verder niks. Maar was er wel een soort hiërarchie tussen al die bevolkingsgroepen? Jawel. Ja. Ik mocht niet, van mijn ouders mocht ik niet spelen met de vriendjes uit de kampong. Ja. En ik moest liefst neutrale vriendjes zoeken uit hetzelfde milieu. Ja, maar uit de kampong, dat waren de... Dat was haar woonplaats. En wat was er mis mee met de Javaanse Surinamers volgens weet ik veel. Met mijn ouders, die vonden dat. U heeft nooit gevraagd van... Jawel, die zeiden van... we mochten geen Surinaams spreken in het gezin... want dat was slecht voor je Nederlands. Ja. En men veronderstelde toch dat de normen en waarden... de culturele bagage van andere Surinamers, om het zo te zeggen... Ja. Dat toch niet Juffahet was. Ja, misschien was dat toch een beetje elitair. Het was ronduit discriminator. Ja. Maar zo waren mijn ouders. Ja. Maar Dewi, dat zijn dus eigenlijk jouw ouders waarover zo gesproken werd? Ja, mijn voorouders inderdaad. En ik denk ook dat is ook wat ik in mijn werk heel graag doe... is het breken met dat stereotype van de brave, nederige Javaan. Dat is gewoon niet waar. Dat is een koloniaal ding. Ja. Wat is ons opgelegd. En ook inderdaad qua taal. Mijn ouders hebben op een gegeven moment echt gepusht... dat ik alleen Nederlands zou spreken. En op dit moment in mijn werk omarm ik het allemaal. Dus in mijn voorstellingen zijn overwegend in het Nederlands. Maar er zijn ook scènes in het Surinaams, ook scènes in het Javaans. En ik denk dat ik daar gewoon nu heel erg de rijkdom van inzie. Maar... dus daar ben ik heel blij omdat ik dat nu heb. Wel. Ik heb het Surinaams geleerd toen ik advocaat werd in Suriname. Ja. En toen moest ik het Surinaams leren. En mijn secretaresse die zat steeds naast mij als ik een nieuwe cliënt kreeg. Ja. Want dan kon ze dat vertalen en zo van... liever leer je het wel een beetje. Ja. En Surinaams, er zijn zoveel talen. Welke taal is dat dan precies? Nou, dat is een beetje een combinatie tussen Engels en Portugees en Nederlands. Een beetje smeltkroes. Ja. Uiteindelijk moest u Suriname verlaten in 1980, de tijd van Desi Bouterse. Waarom moest u per se weg? Nou, ik moest helemaal niet weg. Ik ben uit vrije wil vertrokken. Het was niet onveilig voor u? Nee. Ik ben in 1976 weggegaan omdat ik mij wilde specialiseren in het strafrecht in Nederland. Ik vond dat ik strafrechtelijk in Suriname niet zoveel meer te leren had. Dus ik ben weggegaan om hier in de advocatuur te komen. Dat is gelukt. Ik ben wel in 1980 1 keer terug geweest in Suriname om zogeheten tegenkoepplegers bij de Surinaamse krijgsraad te verdedigen. Dat waren de mannen die... Dat waren de mannen... Ja, precies. Die behoorden tot die club.
En toen heb ik een hele nare ervaring gehad, een soort schijnexecutie. Ik werd midden in de nacht gearresteerd in mijn hotel. Had de P in, want ik was doodmoe en ik wilde in mijn bed gaan liggen. En toen werd ik afgevoerd naar het Fort Zeelandia. En daar werd ik ondervraagd door een zekere militair Marcel de Zeeuw geheten. De duivel hebben zijn ziel. En toen vroeg ik, ja, waar word ik nou eigenlijk van verdacht? Toen zei hij, u wordt verdacht van subversieve activiteiten tegen het wettig staatshoofd. Ik zeg, maar dat is het niet, het wettig staatshoofd. Nou, toen was de boot aan. Ja. Toen werd ik meegenomen naar een binnenplaatsje, 4 militairen met de Uzi-mitrailleur. Ik dacht een beetje dat ik mijn laatste uur geslagen had. En dat was gelukkig niet zo. Ja, dat is op zich wel een reden om het vliegtuig te nemen. Nou, dat heb ik ook gedaan. Ja. Laten we nog even kort naar de toekomst kijken. Ben jij, Debbie, optimistisch over de toekomst van Suriname? Ja, dat moet wel, want we moeten door. En ik merk wel heel erg vanuit mijn generatie, hoewel die verdeeldheid misschien in uw tijd er heel erg was, onder de verschillende bevolkingsgroepen, dat wij elkaar in ieder geval hier in Nederland steeds beter weten te vinden en bekrachtigen. En ook heel erg bezig zijn met investeren in Suriname op verschillende manieren. Dat zie je ook in de docuserie als het gaat om architectuur. Op verschillende manieren. Dus ik ben heel erg hoopvol ik ben hoopvol. Ik zie ook de problemen, maar we moeten hoopvol blijven. Ja, er is natuurlijk ook olie gevonden in Suriname. Dus sommige mensen denken misschien, daar komt de zilvervloot binnen over een aantal jaren. U heeft iets meegenomen, omdat u zich daar toch echt wel de zorgen over maakt. Ik ben bang dat Suriname, dat er grote ongelukken gaan gebeuren. Nou, vertel. En dat het een beetje een sigaar uit eigen doos gaat worden. Kijk, dit is een overeenkomst tussen de Franse oliemaatschappij Total met Suriname. 145 pagina's dik. En er staan 2 zinnen in die me met grote zorg vervullen. Er staat in dat de royalties, die zullen 6,25% van de winst zijn, om het even zo te zeggen. Die gaan naar Suriname? Die gaan naar Suriname. Die 6,25% royalties gaan naar Suriname. Maar er staat ook bij, en nu komt het, dat ze in cash kunnen worden betaald. Contant. Dat betekent de rode loper uitleggen voor witwassen en corruptie. Niets meer, niets minder. En daarom vind ik het een beetje raar. Is dat ook een grote angst? Want olie, het grote geld. Maar het kan natuurlijk ook zijn dat maar een hele kleine laag daarvan gaat profiteren en de rest niet. Is dat ook... Ja, dat is mijn grote zorg. Dat Surinamers er niets van zullen merken. Ja. En dat het een beetje langs ze heen zal gaan. En dat het in de zakken terecht gaat komen van mensen die het niet behoren te verdienen. Ja. En dat is een wat minder florissant scenario dan eigenlijk nu gepresenteerd wordt. Ja. Deze overeenkomst is gesloten door de voormalige president Santokki. Ja. Het verbaast mij dat hij over die cashbetaling is heen gestapt. Ja, wie weet had hij de plannen mee. We zullen het weten. Dinsdag is het echt zover. Dan is het 50 jaar onafhankelijkheid. Ik dank jullie wel.